We beginnen met het bericht dat het OM 15 jaar cel eist voor de dood van Kokoman. Gisteren heeft het Openbaar Ministerie 15 jaar cel geëist tegen Shadrach G. Hij wordt verdacht van het doden van Giardino Hasset, beter bekend als Kokoman. En dat gebeurde op 4 april 2024. De twee hadden jarenlang een goede band. Oorzaak van de moord lijkt een ruzie over een quad die door de verdachte aan Kokoman was uitgeleend. Die zou hem volledig kapot hebben gereden. Dat leidde tot ruzie omdat het latere slachtoffer niet wilde betalen. Toen ze elkaar enige tijd later op straat in Mariepompoen tegenkwamen, ontstond er een worsteling en is er geschoten. De officier concludeerde dat er geen bewijs is voor de moord met voorbedachte raden, maar sprak Shadrach ook niet vrij van de intentie om Kokoman te doden. Ze acht bewezen dat Shadrach het risico op de dood van het slachtoffer bewust heeft aanvaard en dus is er sprake van voorwaardelijke opzet en daarom is er 15 jaar geëist.